Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aris Azad en namens FX-Flat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassen kijken naar een interessante analyse van een aandeel, ditmaal uranium. We nemen hierbij ook een kijkje op het online accountbeheer, oftewel beleggingsrekeningportaal van FX-Flat. Nou, dan gaan we zoals gebruikelijk even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we kort door naar FX-Flat. Voor degenen die daar nog niet bekend mee zijn, we zijn al meer dan 25 jaar actief als toonaangevende online broker met onder meer een top beoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten, de tradingrekening en de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen CFD's, futures, indexen, maar ook vooral de forex CFD's. En die zijn dus allemaal te handelen met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis en kosteloos. U heeft dus 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Nou, lijkt u zo'n rekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FX-Flat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FX-Flat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens rondkijken op het handelsplatform, oefenen met het daytraden en u ontvangt hierbij ook nog eens gratis de real-time koersen. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag samen met Tom ook een kijkje nemen op het online accountbeheer. En hiermee kunt u wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Denk je bij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld Amerikaanse aandelen zijn al te beleggen vanaf 1 dollarcent per stuk. Nou, ook bij deze rekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en het openen van zo'n beleggingsrekening gaat gemakkelijk online via de FX-Flat website. Wat verder nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid voor een depootoverdracht. Als een van de weinige online brokers heeft u ook nog eens de mogelijkheid om uw bestaande effectenportefeuille van uw huidige broker over te dragen naar FX-Flat. Kijken we verder, dan bieden we ook nog eens de mogelijkheid aan tot een zakelijke beleggingsrekening. Dus wilt u ook bijvoorbeeld genieten van de vele voordelen wat dat met zich meebrengt. Heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak, dan kunt u gemakkelijk bij ons terecht voor zo'n zakelijke beleggingsrekening. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo beleggingsrekeningen. Die hebben we in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform, die aan te vragen is via de FX-Flat website. En anderzijds de paper trading rekening, die één op één hetzelfde uitziet als het online accountbeheer, waar we zo meteen met Tom een kijkje op nemen. En die rekening krijgt u bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter, dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Nou ja, Ras. Vandaag wederom een interessante analyse over uranium. Ik ben zelf ook heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Ja, dankjewel. Welkom iedereen. Ja, ik was het vanochtend vergeten te vermelden in mijn nieuwsbrief. Ik had hem verstuurd en ik denk, oh, vergeten. Direct een artikel op de website gezet. En gelukkig is het toch goed gekomen. Druk is het vandaag, dat is mooi. Ik ga het hebben over UR Energy en de code is URG. En ik wil gaan uitleggen wat voor bedrijf het is en wat ze dan eigenlijk ook precies doen. We zien hier al, dit is de koers van de grafiek van de laatste 6 maanden. We zijn op de laagste koers in 6 maanden. Dus een dramatisch gebeuren, terwijl ik zo positief ben over de energie, de uranium-energiemarkt. Ik heb deze aandelen, maar dat wil niet zeggen dat jij ze nu moet kopen. Daar ga ik het vandaag over hebben. Ik wil eens eventjes naar de presentatie van dit bedrijf. Ze hebben net in mei een presentatie gegeven. En wat van belang is dat hun een in-situ recovery doen. Wat is in-situ? Dat is Latijns voor op de plek zelf.
Hier zie je een plaatje en ik probeer het even in lekentermen uit te leggen. Dit is zandsteen en in die zandsteen zitten heel lage hoeveelheden uranium. Er komt grondwater en het grondwater wordt die kant op gedrukt en die drukt die uranium eigenlijk voor zich uit. En dat uranium, dat komt in een bepaalde fase zitten. Er zit zuurstof is erbij betrokken. Dat zuurstof wordt eruit gehaald, dat bindt het zich aan. Nou, daar gebeurt een heleboel. Maar wat er gebeurt in ieder geval is dat die uranium steeds verder doorgedrukt wordt. Hè. Er zit een stroming in. Kijk, dat moet ik even als voorbeeld geven. Als een Romeinse soldaat 2000 jaar geleden tegen een boom heeft staan plassen in de Ardennen, dan is dat water nu ongeveer in Nederland. Nou, zo zie je dat het stroomt in dat grondwater. Dat is hier ook, alleen dan praten we nu over 2000 jaar, maar over een paar miljoen jaar is die stroom doorgegaan. En er is dus zijn van die zones gekomen waar die uranium is opgehoopt. Want het is een hele lage concentratie, maar als je dat maar lang genoeg bij elkaar veegt, dan wordt het veel meer. Wat doen ze nu? Ze pompen water aan de linker en aan de rechterkant van die orezone, waar dit spul zit, pompen ze erin en ze gaan dat opzuigen. En wat ze dan doen, is in feite die concentratie die hier is met water naar boven brengen. Dat brengen ze naar boven. Het voordeel daarvan is dat hier de omgeving gewoon gelijk blijft. Dus nadat ze klaar zijn, dan zie je er niks meer van dat het is gebeurd. Dat water komt omhoog en dat wordt in verschillende vaten verwerkt, zodat de uranium er weer uitgaat. Dan wordt het water weer geschoond, dat gaat weer terug de grond in. Dat proces doen ze verschillende keren met datzelfde water, maar uiteindelijk is het zo dat schoon water teruggaat en ze laten het achter mooier, schoner dan dat ze het hebben aangetroffen. En uiteindelijk blijft die yellow cake over in die vaten en dat kan dan gebruikt worden in een raffinaderij. Nou, zo werkt dat. Dat is dus hun in situ mijnproject. En dat heeft dus echt te maken met deze vorm van uranium. Dat is even van belang. Daar zijn ze actief in. En het is dus niet zo dat ze de stenen eruit halen en open mijn hebben. Dit is even een heel andere manier van werken. Hij is schoon, hij is veilig en het is ook voor de natuur veel beter. Dus in die zin is dat een positief gebeuren. Daar zijn ze mee bezig. Nou, dan is even de vraag, waar zijn ze dan? Nou, dan gaan we even kijken of ik dat hier kan vinden. De eerste die ze hebben is de Lost Creek. Dat is een mijn in productie, al sinds 2013. In situ, je ziet hier die vaten waar het verwerkt wordt. En die productie is er nog steeds. Nou, dan hebben ze nog veel meer en die zal ik dan even op moeten lezen. Ze hebben ook de Shirley Basin en dat is ook wel heel aardig. Dat is een oude mijn, al jaren actief geweest, maar in de jaren 90, begin jaren 90, ging de uraniumprijs zo ver omlaag dat het niet meer rendabel was om ermee verder te gaan. En die mijn is dus verlaten in de tijd. Uranium is nu flink in prijs gestegen. Lijkt er ook op dat het op termijn nog veel hoger gaat worden. En nu wordt die toenmalige niet rendabele mijn wordt weer rendabel. Dus ze hebben dat soort mijnen opgekocht. Ze hebben dus de Shirley Basin, ze hebben de Lost Soldier, ze hebben Lucky McMine, ze hebben de Excel Gold. Dat zijn allemaal projecten waar dus eerder is gemijnd en waar ze mee gestopt zijn omdat het niet meer rendabel werd. Nou, dan is het wel de vraag hoeveel is daar nog en wanneer wordt het dan wel rendabel om ermee verder te gaan. Maar dat is dus even van belang als je dit bedrijf ziet, van waar praten we over. Nou, dan gaan we even heel kort even deze verbeteren, anders ben ik hem zo meteen kwijt. We gaan even naar de verschillende gegevens. Het bedrijf is 385 miljoen waard. Dat stelt dus niet zo heel veel voor. Het is niet zo'n heel groot bedrijf. De koers is 1,36. We hebben al gezien de laagste koers in 6 maanden. En de verwachting van analisten is 3,13 binnen 12 maanden. Dus een verdubbeling. Nou, dan is de vraag, gaat dat gebeuren? Ja, nou, dat is maar de vraag of dat gaat gebeuren, want ik zie het tot nu toe niet. Nou, dan is er geen winst. Je ziet volgend jaar zeggen ze koerswinstverhouding 166, maar er is geen winst. En dat zien we dus terug in profitability en management effectiveness. Ook de omzet, 11 miljoen. Niet veel, hè. Het is wel 4 keer zoveel als dat Donald Trump al omzet heeft, maar het is niet veel. Maar goed, daar gaan we even niet over hebben. Cash, 53,9 miljoen. Dan denk je, oh, dat is ook niet zo heel veel, maar ze hebben eigenlijk geen schuld, nog geen miljoen. En
kaststroom na belasting is min 22 miljoen. Dus ze hebben nog verzekerd 2,5 jaar is er geld genoeg puur. Als je kijkt van als er nou helemaal geen inkomsten zijn, maar er zijn inkomsten. En ik denk dat die vrije kaststroom wel gaat verbeteren. Omdat de verschillende projecten die nog in een exploratiefase zijn, die gaan wel verder. Er is een short positie, niet zo heel groot, maar hij is wel 2,6%. En in deze markt is dat, met de uraniummarkt, is dat niet zo heel gek hoor, dat zo is. Maar er is wel iets anders van belang en dat wil ik toch even laten zien. Ten eerste de houders. Ja, daar zijn niet de grote jongens. Dus, Vanguard zit er wel in, maar met een heel laag hoeveelheid. 3% van de aandelen, 11,8 miljoen. Dat stelt niet zo heel veel voor. Maar wat belangrijker is, zijn de insiders. En daar schrok ik wel van toen ik dat zag. Dat zijn namelijk allemaal verkopen. En dan enkele tienduizenden euro's, 8.000 euro's. Het zijn allemaal relatief kleine verkopen. Maar ze zijn die aandelen dus direct aan het verkopen. Ze hebben conversie. Hier heeft er eentje conversie 47 cent gekregen. 1,54 direct verkopen en neemt ze winst. Per direct. Dat is geen goed teken. Dat ze zo snel die winst nemen. Ze hebben er zelf geen vertrouwen in dat dit snel omhoog gaat. Nou, waarom is dat dan? Ja, de markt wil niet zo meewerken. En misschien hebben ze wat meer inzicht over het feit van we zeggen wel dat het volgend jaar beter gaat. Maar misschien duurt het nog wel 2 jaar of 3 jaar. En dus in die zin, dit is wel een negatief punt. Moet je zeker rekening mee houden. Dan analisten, zijn er niet zo heel veel. En daar hebben we ook niet zoveel aan. Want het is allemaal vrij weinig. Hè. 2 cent verlies is nu 9 cent verlies. Volgend jaar was er gezegd van wordt maar een 10 cent is nu 6 cent aan winst. Het is nog steeds winst voor volgend jaar, maar dat stelt niet zo heel veel voor. Je moet je realiseren, er is maar 1 mijn die bij hun actief is. Die andere zijn allemaal leuke dingen, maar hebben 2 dingen nodig. Vergunningen en een hogere uraniumprijs. Dus dat blijft dan wel eventjes gevaarlijk van is dit nu haalbaar en hoe ver zijn ze. Nou, je ziet de omzet is een tijdje bijna niks geweest. Die loopt nu weer op. De laatste 12 maanden valt hij toch weer ietsje tegen. Dit is een bedrijf, je zou zeggen in de opstartfase, maar ze hebben dus oude mijnen. Ze hebben vergunningen nodig. Ja, dat kan dan even duren. Ze hebben ook 1 mijn, dat is de Shirley Basin. Daar hebben ze ook een vergunning voor het dumpen van afval. Nou, dat kan dan interessant zijn, maar die mogen ze ook voor externe gebruiken. En uraniumafval, dat wil niet iedereen in zijn achtertuin hebben. Dus als je dan een vergunning hebt om dat te mogen dumpen, dan heb je wel wat in handen, denk ik, aan waarde. Goed, dan gaan we naar deze jongen, want deze wil ik eventjes laten zien. Ik heb al aangegeven, laatste half jaar is de koers niet zo laag geweest. Nou, dit is dan, als we kijken naar het laatste half jaar, is dat deze, nog even terug. Ja, dit is hem. Je ziet een bodem, nog weer een bodem, nog weer een bodem, hij daalt. En we zien het ook terug in de MA9, MA50, alle 2 neerwaarts gericht, MA9 eronder. Dit is niet het moment om te kopen als je nu hoopt dat hij omhoog gaat. Nou, dat is even wat voor belegger ben je. Als je momentum belegger bent, dan ben je hier weg. Dit momentum is naar beneden. Dan ga je short als het ware. Je kan ook zeggen, maar ik wil koopjes hebben. En nou zeg ik niet dat dit het juiste moment is, maar we zijn wel een stuk goedkoper als voorheen. Dus in die zin gaat het wel de goede kant op. Dan is even de vraag, wanneer koop je dit aandeel? Ja, dan moet je zelf bezien wanneer je dat zou doen als je het koopt. Maar we zijn in een trend omlaag. Dus je hoeft op dit moment geen haast te hebben, zoals het er nu uitziet. De omzet is wel vrij hoog. Als we naar 5 jaar gaan, dan zie je dat die omzet 3 jaar en verder geleden heel laag was. En in 2020, december 2020, is die omzet omhoog gegaan. En die is vrij hoog gebleven. Hier is een tussenfase geweest. Toen ging de koers omlaag, de omzet ook omlaag. We zitten nu nog steeds op een hoge omzet. Maar de koers ook vrij hoog, relatief gezien. Maar we zitten nu dan die laatste dagen wel in een dalende trend. Waarbij echt wel verkoopsignalen zijn ontstaan. Doordat ze door alles heen zijn gebroken. Er is een steun rond de 1. Nou, daar word je niet vrolijk van als je nu 1,37 staat. Maar er is in ieder geval rond dat punt een steun. Voor de rest, als je kijkt, je zou hier een lijn kunnen leggen en daar zijn we nu. Op die 1,35, 1,36, daar ligt ook
een heel voorzichtige steun. We hebben hier een onderste en hier dan eventjes kartonnen steun. Dat was hier de top. Het stelt niet zo heel veel voor als steun, maar hij is er wel. Maar daar zijn we nu dus. Dus ik vind dit niet het moment om te kopen. Maar het is wel een punt om te kijken van wat voor belegging zoek je. En denk je dat ze met het aankopen van die mijnen voor weinig geld, die oude mijnen die toen de tijd niet commercieel interessant meer waren, of ze daar een gouden grip mee hebben gedaan naar de toekomst toe als uranium wel meer waard wordt. Nou, dat zou kunnen, maar dat is aan jou, ik wil het echt benadrukken, of je een belegger bent die daar mee wil beleggen en daarop wil wachten. Want ja, ik kan wel zeggen van dat is interessant en ik heb de aandelen, ik vind ze interessant, maar dan moet je wel het geduld hebben om daarop te wachten. En helaas is het zo dat dit soort bedrijven met dit soort koersen, ja, daar falen er wel veel van. Dus ik kan niet garanderen dat dit aandeel het wel gaat maken. Voor mezelf heb ik gezegd, ik denk dat het een goede zet is om die oude mijnen op te kopen, want ze zijn gewoon gestopt voordat ze klaar waren. Er zit dus nog uranium in de grond, alleen ja, het was gewoon niet haalbaar om daarmee door te gaan. En met een koers van 4-5 keer de koers van toen, ziet dat er heel anders uit, denk ik dan. Het voordeel is, vergunningen en dergelijke, ja, is veel makkelijker als dat je iets nieuws zoekt. Maar je moet wel door het proces heen. Dus ja, het is niet van, oh, dit is een inkoppertje. Zeker niet. Je moet er als belegger echt wel het gevoel hebben van, dit durf ik aan, hier wil ik wel voor gaan. Dit is een van de kleine spelers in die markt. Er zijn er meerdere, je ziet ze hier. En je ziet die koersen gaan allemaal omlaag en flink ook. Want gisteren 5% gedaald, UEC 5% gedaald, dat zijn nogal klappen. En ja, die aandelen, ook die andere, ze doen het gewoon niet goed nu. Nou, en ik heb al die aandelen heb ik in mijn bezit, ja, dan zie je gewoon die portefeuille het niet goed doen. Is het dan verstandig om ook andere beleggingen te hebben? Ja, spreiding is altijd belangrijk. Hè? En ik heb dus ook momentum aandelen, maar die heb ik dus in een andere portefeuille gestopt. Voor mijn beleggingen, mijn eigen beleggingen waar ik zelf mee bezig ben, is dit waar ik mee bezig ben. De momentum aandelen, die heb ik uitbesteed, dat kan ik niet zo goed. Maar dit vind ik gewoon leuk. En ja, uiteindelijk denk ik dat ik hier wel een klapper mee ga maken, hè, met die uranium aandelen. Maar wanneer? Dat is altijd het probleem. Het duurt wel altijd langer dan dat je denkt. En zou je het opgeven, dan kan ik je garanderen, een week daarna gaat de koers omhoog. Dus het is ook altijd wel een karaktertest. Even kijken, heb ik al gezegd. Aras, zijn er vragen tot nu toe? Duidelijk verhaal, Tom. Voor de rest zijn er geen vragen of opmerkingen. Oké, ik ben nu snel aan het kijken of er nog meer zaken zijn. Het enige wat ik nog wel wil zeggen, dan ga ik even naar de profile. Dit bedrijf is dus in Amerika gevestigd en ze hebben slechts 79 medewerkers. Realiseer je dat dus een klein bedrijf is, echt een piepklein bedrijf. Het is maar 385 miljoen waard. Hè, en het zit in die uraniummarkt die ook piepklein is. Dus op het moment dat beleggers daar inspringen, dan gaat het ook schreeuwend hard. Het is alleen wachten op het moment dat dat gaat gebeuren. En ik ben ervan overtuigd dat dat gaat gebeuren, dat beleggingsfondsen erin gaan stappen en dat de grote hedgefunds erin gaan stappen. De vraag is alleen, wanneer doen ze dat? En ja, dat is dus afwachten. Dan wil ik het wat dat betreft bijhouden. Ik ben er morgen weer. Iedereen bedankt voor het kijken. Aras, hij is voor jou. Nou Tom, geweldig, hartstikke bedankt. Wederom een uiterst interessante webinar en analyse. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels ons klantenservice telefoonnummer of een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder. En tot het volgende webinar. Tot ziens.